Vlakbij het Meizerplein wordt een groot stuk grond ingepalmd voor de gebouwen van de VRT en de RTBF. Het toenmalige omroepgebouw van de BRT aan de Flagey was te klein geworden. Dus gooiden ze alles op het terrein in Schaarbeek plat en bouwden ze in 1963 voor beide omroepen een nieuw gebouw. Maar met de bouw ervan verdween er wel een andere symbolische plek waar verschrikkelijke dingen gebeurd zijn. Voor de VRT en de RTBF stond er hier de Nationale Belgische Schietbaan. In dit complex leerde de burgerwacht schieten. Dat was een soort onafhankelijk Belgisch leger. De schietbaan had overdekte schietpistes, maar ook terreinen met kunstmatige heuvels om in de natuur te leren richten. Maar tijdens de Eerste Wereldoorlog wordt de plek in beslag genomen door de Duitsers. En ze gebruiken het niet enkel om er te oefenen, want ze executeren er ook verschillende verzetstrijders. Wie ze hier bijvoorbeeld vermoord hebben is Edith Cavell. Zij was een Britse verpleegster in Brussel. In haar functie hielp ze honderden soldaten te vluchten, maar ze verzamelde ook handige info van gewonde Duitse soldaten. Een andere verzetstrijdster die hier om het leven kwam was Gabrielle Petit. Ze werkte voor het Rode Kruis, maar ook voor een Britse inlichtingendienst. Zij heeft met haar informatie verschillende Duitse aanvallen kunnen vermijden. Tijdens de Eerste Wereldoorlog vermoorden de Duitsers hier 35 mensen. Maar het wordt nog gruwelijker tijdens de Tweede Wereldoorlog. Want dan nemen de Duitsers de plek weer in beslag en vermoorden ze hier meer dan 260 verzetstrijders. Na de Tweede Wereldoorlog hebben ze een kerkhof gebouwd, bovenop de put waar een groot deel van deze mensen begraven zijn. En in de tuin van de VRT en de RTBF ligt er dus nu het ereperk van gefusilleerden ter nagedachtenis van hen. Op de site waar dus nu de VRT en de RTBF zijn gebouwd, stond er dus vroeger de Nationale Schietbaan. Een plek die de Duitsers 2 keer in beslag hebben genomen en waar ze meer dan 300 mensen om het leven hebben gebracht. En om hen te herdenken staat er nu het ereperk der gefusilleerden. En heb jij nog een vraag over Brussel? Stel ze dan op brust.be en dan ga ik misschien voor jou op zoek naar het antwoord.